Wie ik ben, dat weet ik niet. Dat zou je ook een andere moeten vragen. Ik weet wel hoe ik heet. En dat is Jan Nicolaas de Jong. Ik ben 81 jaar. En ik geniet ook nog met volle teugen ervan. Ik denk, oh nee, die gaan vragen hoe vaak heb je seks. Nooit! Ik weet helemaal niet meer wat dat is, joh. Goedemorgen, mannen, heren, jongens. Welkom hier in Spanje. Je hebt gezien, ik heb mooi weer voor jullie besteld. Ik ga erg veel op stap. Ik ben lid van een aantal verenigingen. Ik ben lid van een Brits club, ik ben lid van een tennisclub. En ik ga ook nog wel eens een keertje uit dansen. Dus er is op allerlei manieren is er vertier. Of ik dus geniet van dat leven, ja, dat doe ik zeker. En daar heb ik ook een geheim voor. Optimistisch zijn. En ik heb nog één zwak en misschien dat dat ook helpt. Dat is de whisky. Ja, ik kan vertellen wat er gebeurd is. Gisteravond zouden we even dekens pakken voor de vier filmmakers. En bij het afstapje ben ik ondersteboven gegaan en heb daarbij mijn pols beschadigd. Nou, we zijn dus nu in het ziekenhuis en daar hebben ze dus een verbandje eromheen gelegd, een gips. Het is hartstikke vervelend. Ik zal niet dat kunnen doen wat ik eigenlijk van plan was, maar morgen gaan we lekker weer opstaan en we gaan het hele programma afwerken alsof er niks gebeurd is. We genieten weer van het leven. Geweldig. Het stond helemaal perplex. Ze zei, Jezus, wat een lichaam, hè. Dat, ja, dat weet je nog niet, maar Els is mijn beste vriendin, hoor. Als we winnen. Nee, we winnen toch altijd. Ik heb geen whiskytje genomen. Ik heb geen whisky genomen. Nee, ik moet vanmiddag nog Britse jongens. Dan moet ik eventjes helder blijven, hè. Zeker. Nou, als we dus hier zo zitten, hè, met die oude botten, en je wordt dan zo lekker door en door verwarmd. Ja, heerlijk. Wat ik het meeste van Holland mis, ja, in de eerste plaats is het natuurlijk de familie. Dat contact is veel minder geworden en ja, dat mis ik wel. Toen mijn vrouw overleden was, dacht ik, dat leven is voor mij afgelopen. Nee, dat leven is niet afgelopen. Ik zit nu nog steeds te genieten. Je hebt maar één leven. En dat moet jij waarmaken.